Ja, dit is een melodie die zit al een tijdje in mijn hoofd. En normaal komt er dan een liedje uit. Dat is nu ook de bedoeling. Ik wilde heel graag een liedje maken voor de maand december. Dat past bij het jaar. Het jaar is voorbij. Je kijkt terug. Je kijkt wie je hebt leren kennen, wie je hebt verloren. Nou ja, zoiets. Dus een klein liedje, dat past hierbij. Maar ik had ook het idee om, toen ik de melodie in had, het is toch een lekkere meezinger. Dus het kan ook een soort van groot liedje worden dat over Limburg gaat. Dat de ganse zoepkoek in meezingen. Een beetje afgezaagd, maar ik denk dat het wel werkt. Nou had ik bedacht, Halt me eens vast, dat liedje van Nedo Lottem. Dat staat elk jaar tot nu toe in de top 2000. Als dat dan nou dit jaar weer in komt, dan mogen jullie kiezen. Dan mogen jullie kiezen of het versie 1 of versie 2 wordt. Dus wat je sowieso moet doen, is even voor de top 2000 op Radio 2 stemmen op Halt me eens vast. Artiest is Nedo Lottem. Als je me even helpt om mij, dan komt dat gans goed. En dan moet je nog kiezen of je dan, tenminste dat mag je hier doen, of je de rustige versie fijn zou vinden, of de uitgebreide, de grotere versie. Zeg maar. De rustige versie, de kleine versie gaat dan over de liefde of eenzaamheid. Ik heb van een ideetje, een schets. Zal ik laten horen, dan kun je kiezen. Dus dit zou de kleine versie worden. Nog niet af, maar een idee. Ik zal er zien als tegenlijn en die kamer even te klein is en joh, maar en er niks gebeurd, dan ben ik hier. Ik ben gebleven, alles weg, behalve de liefde, loopt de wereld maar draaien. Ja, dat is de rustige versie. En dan de uitgebreide versie, die zou dan een beetje cliché, maar ik denk dat het wel werkt, over Limburg moeten zijn, over de grond waar je vandaan komt. Dat zou dan dit weer. Nooit kon ik weg, is ook een goed beginnen. Nooit kon ik weg, nooit kon ik weg. Dus vroeg niet op bessen, want ik kan mijn Limburg niet missen. Wie is de laatste kaas voor de grote reis? En zelfs dan wil ik hier nog blijven. Hoe de grond kan niks meer verdrieven, laat de wereld maar draaien. Ik ben toe. Oké, dus laat me even weten, reageer hier. Versie 1, klein, versie 2, groot. Ik zorg dat het ergens later deze maand uitkomt. Maar wel alleen als we weer in de top 2000 staan. Dat hou ik eens vast. Dus dat is een opdracht nog. Dank je, groetjes van Oeven. Hoi.